Maatschappij Lid 2, hoofdstuk 6. De gemeente en jij. Het gemeentebestuur mag je kiezen. Eén keer in de 4 jaar mogen alle inwoners van de gemeente, ouder dan 18 jaar, stemmen voor de gemeenteraad. Door middel van een formatie komen er dan wethouders. Jij hebt als persoon op 4 manieren met de gemeente te maken. Je bent natuurlijk klant van de gemeente, bijvoorbeeld om een rijbewijs op te halen. Je bent betrokken bij het beleid van de gemeente. Je hebt inspraakrecht bij vergaderingen. Je mag stemmen voor de gemeenteraad. En je betaalt gemeentelijke belastingen, zoals de onroerend zaakbelasting en het rioolrecht. De gemeenteraad. De gemeenteraad is vergelijkbaar met op landelijk niveau het parlement. De gemeenteraad heeft 2 taken. Taak 1 is het nemen van besluiten en taak 2 controleren van het college van BMW. Het college van BMW vormt het dagelijks bestuur van de gemeente. De burgemeester is daarvan de voorzitter. De rest van het dagelijks bestuur wordt gevormd door de wethouders. Zij zijn vergelijkbaar met ministers. De rol van de burgemeester. De burgemeester zit natuurlijk in het college van burgemeester en wethouders. Zij moeten verantwoording afleggen aan de gemeenteraad, die in ruil daarvoor weer steun geeft aan het college van BMW, maar ze ook controleert. De burgemeester is voorzitter van beide. Hij moet dus eigenlijk zichzelf controleren. Dat is een beetje een vreemde rol voor de burgemeester in deze. De burgemeester heeft echter ook nog een belangrijke andere taak. Stel, er is een ruzie tussen het college van BMW en de gemeenteraad. Dan moet de burgemeester proberen te onderhandelen en te zorgen dat de partijen toch nog bij elkaar komen. Dat noem je de burgemeester als bruggenbouwer. De taken van het gemeentebestuur in de gemeente zijn het uitvoeren van wetten en maatregelen van de Rijksoverheid, zorgen voor de financiën, uitvoeren van het bestemmingsplan, natuurlijk ook maken van bestemmingsplannen, zorgen voor openbare orde en veiligheid en het verschaffen van documenten aan burgers, zoals bijvoorbeeld paspoorten.